Zwaarverzekerde de Friesland houdt te volle de hand op een knip. Had het om het budget van ziekenhuis Nijsmellingen in Drachten gaat. Dat zei voorzitter Norbert Hoefsmit van de Rier van Bestuur. Nou, uiteindelijk is dat ook voor een zorgverzekeraar dat zij wat dat betreft de portemonnee toch wat meer open moeten doen dan dat zij gebruikelijk zijn naar ziekenhuizen toe. Maar het doet wel recht aan de situatie waarin we ons nu bevinden. Houden zorgverzekeraars de hand te veel op de knip? In ons geval zeker, ja. Arno Vreed werd bekend dat Nijsmellingen een patiëntenstop inviert. Dat betekent dat er geen nieuwe afspraken meer maken worden met patiënten die geen acute zorg nodig hebben. De reden voor de patiëntenstop is een oerskriering van het budget met 10 miljoen euro. Nevens Hoefsmit kan het ziekenhuis er zelfs net zo vol ontwan, maar het onder oren te krijgen, maar de situatie na het faillissement van de Sionsberg. Uiteindelijk zie je dat zowel vanuit Groningen als vanuit de regio rondom Dokkum veel zorg onze kant op komt. En dat is marktverschuiving. Dat is iets anders dan dat er meer mensen in ons eigen gebied zorg consumeren.